Oh, dan mag ik wel even de versterking omzetten. Over Cliff Richard gesproken, ja, dat was mijn eerste jeugdidool. Ik was 16 jaar en toen kocht ik in december van 62 The Young Ones. Dat is uit de film. En dat vond ik altijd een schitterende plaat, vind ik nou een mooie plaat. Trouwens, de componisten, Sid Tapper en Royce Bennett, die zijn beide nog in leven. Die zijn al over die ben van 1918, die leven nog. Ik ging nog nooit een foto van Royce Bennett en Sid Tapper zien, maar die vond ik op het internet. Hey, ik denk dat is interessant. Nou, we slaan maar in je ogen. Songs written bij Royce Bennett. Zullen we die even pakken? Royce Bennett had ik ooit nog een brief gekregen. Die zit in mijn archief. En die man in echt te zien, dat weer leuk. Ik had zijn handtekening. Oei, die brief, dat werd moeilijk, want die zit in, ik weet net waar er op het ogenblik te hangen. Zit in mijn archief, maar... nou, even ziekje. Oei, dat wordt moeilijk. Dat zeg misschien wel een keer, hè? Oh, hier had ik wat van zitten. Hey. Wacht, haha, wacht eens even. We komen toch waar we waren, man. Wat verdorie, joh. Dit is Royce Bennett, Cliff Richard in 19... ja. Dus hij is van 1918 plus 84. Dat is nog maar kwart alleen. In 2002. Elvis songs die er maken. Hier hebben we nou, is net. Hier hebben we de kopie van de brief en hier hebben we de originele brief van Gata Solsma International Research Center Pop Music, verlengde stationsreder van Royce Bennett. Nou, is het net leuk? Dat was eerst Cliff Richard. Ik was gek van Cliff Richard in vroeger tijd, maar na tijd ontdekte ik Buddy Holly. En daarna, ja, toen kwam een heleboel stijlmuziek, de Beatles, Rolling Stones, ja, daar weet ik niet van alle. Maar later had ik die verzameling enorm uitgebreid tot een hele hoop artiesten en stijl en ja, het bleef leuk. Oh, hier staat Fabian, Frankie Avalon, Bobby Rydell, Chubby Checker, de Twistkoning, Tennessee Ernie Ford, Slim Whiteman, Johnny Mathis, Brian Hyland, Tommy Rowe, Johnny Tillotson, Nile Sedaka, Pat Boone. Ja, hier had ik een hele discografie van 1970 tot 1997. Pat Boone is nou eindelijk maar je snapt het van die man, een heavy metal LP. Ja, op 62-jarige leeftijd maak je nog een heavy metal LP. Het is onbegrijpelijk, maar het is dat. Onvoorstelbaar. Hij is in April Love, dat is een heel mooi nummer. Want hij had ook verschillende films maken. Hij had heel wat films maken. Had je April Love? Ja, zeker. Wat jij? Oh, een leuk plaatje. Ik ga hem zelf pakken. Hupsakee. Ja. Dit is namelijk een film, hè? Nou, dit is hem dus, April Love. Dit is echt een film best, in 1957. Dus hij is, het is een uniek plaatje. Will suddenly bring showers, rain to grow the flowers for her first bouquet. But April Ha, dan ben ik even mis, maar... Ja, dat hebben we al. Nee.
Dan mag ik echt even denken. Ja, hier hebben we. Oh, dat maakt geen fout. Day, once the years have flown, once of our own. Ja. Ja, leuk.